Een van de mooiste wijnlanden is natuurlijk ook Italië. Een wijnland wat natuurlijk fantastisch mooie dingen te bieden heeft. Mooie streken, een fantastische keuken en mooie dames. Een van de mooiste gebieden in Italië is natuurlijk het Toscaans gebied. Een fantastische keuken en ze maken fantastische wijnen. Neem nou bijvoorbeeld de oerbekende Chianti. Bekend van het zwarte haantje en het rieten flesje wat er vroeger was, hè, wat heel authentiek was. Chianti is natuurlijk een wijn die wordt gemaakt van 85% Sangiovese druif en ze hebben een mooie, diepe, rijke smaak. Een andere topwijn uit Italië is natuurlijk de Barolo. Barolo is een dorpje in het Piemontegebied. Deze wijnen worden gemaakt van de Nebbiolo druif. En Barolo heeft al van oudsher een fantastisch mooie naam. Het is namelijk de koning van de wijnen en de wijn van de koningen. Het is een superglas wijn. Het duurt heel even voor die op dronken is. Hij moet minimaal 2 jaar op eikenhouten vaten blijven en daarna nog 1 jaar op het château voordat ze in handel mogen komen. Maar als je deze gaat drinken, dan geniet je er ook echt van. Een van mijn favoriete wijngebieden uit Italië is de Veneto-streek. Het wijngebied aan de rechterkant van het Gardameer. En daar komen fantastische wijnen vandaan. Onder andere een lekkere Amarone wijn of een Valpolicella Ripasso. Ook wel genoemd de jonge Amarone. Het zijn wijnen die worden gemaakt van dezelfde druivensoorten. De Molinari, de Rondinella en de Corvina druif. En het zijn druiven met een iets hoger suikergehalte. Als we de druiven dus heel laat geplukt hebben, dan laten we ze op het château zelf, laten we ze nog eens in aparte droogkamers de druiven verder inweken, inrijpen zeg maar, zodat ze nog meer suikers bevatten. Daarna worden de druiven gekneusd en het sap wat dan eruit loopt, daar worden de fantastische Amarones van gemaakt. Zwoel van smaak, vol van smaak, kruidigheid erin. Als ik de Amarone wijn gemaakt heb en de Amarone gaat naar de vaten toe, dan heb ik nog de schillen over. Dan pak ik een jonge Valpolicella wijn. Die giet ik over de druivenschillen, wat we nog over hadden. En die weken de laatste suikerresten uit de schillen weg. Die techniek noemt men een ripasso. En daarom heeft het ook de bijnaam de jonge Amarone. Het zijn wijnen om te drinken bij een mooi stuk vlees, vol van smaak, sausen met een heel klein zoetje. En dan heb je een waanzinnige avond. Door die technieken en doordat ze de druiven zoveel lang laten hangen, zit ik dus ook in een iets hoger prijssegment.